dat ik hier sta? Oké. Als je net als ik al 18 jaar Aikido beoefent, dan geloof mij, dan zie je overal Aikido om je heen in je dagelijks leven. Tijdens mijn lessen of workshops probeer ik het altijd zo simpel mogelijk uit te leggen wat ik dan zie en wat dan dat Aikido is. In deze video wil ik kort samenvatten, door middel van een herkenbaar voorbeeld, hoe je om kunt gaan met conflicten en hoe je dus eigenlijk op een vreedzame manier ook met elkaar kunt samenleven. Als iemand tegenover je staat met gebalde vuisten, dan reageren we instinctief door hetzelfde te doen. Met als gevolg dat de ander dat ook doet. En jij daar weer op reageert. Met als gevolg een ongewenst conflict. En neem het jezelf niet kwalijk als je zo reageert. Want onze hersenen zijn geprogrammeerd om zo te reageren. Even een kort stukje theorie om het toe te lichten. Onze hersenen bestaan grofweg uit 3 onderdelen. Het reptiele brein, deze let continu op mogelijke gevaren. Het zoogdierenbrein, deze zorgt voor je emoties. Het mensenbrein, deze komt met ideeën en het logisch denken. En ze werken altijd in deze 1, 2, 3 volgorde. Dat verklaart je primaire reactie van willen vechten of juist te bevriezen of vluchten. Door het beoefenen van Aikido cultiveren wij onze manier van denken en leren we sneller een betere manier van reageren toe te passen. Terug naar het voorbeeld. Met nu dezelfde situatie, maar dan reageren we vanuit het Aikido reactiesysteem. De ander staat weer met gebalde vuisten voor je, maar dit keer maak je contact door juist een open houding aan te nemen en compassie te tonen. Met als gevolg dat de ander in beweging komt en zijn boze reactie minder wordt. En jij iets zegt als: ik zie dat je boos bent, zou je me willen vertellen wat er aan de hand is? En of er iets is wat ik kan doen om jou te helpen? Waardoor jij de regie naar jou toe haalt. Mijn ideaal is om anderen te helpen. Vanuit mijn ervaring, vanuit de Aikido principes. Zodat eigenlijk iedereen leert om op een betere manier met elkaar om te gaan. Of in ieder geval met conflicten om te gaan. En op een vreedzame manier samen te leven. Zonder conflicten. Daarbij zeg ik altijd: maak contact, creëer beweging en heb de regie. En vergeet niet onderweg samen plezier te hebben.